We gaan even naar Enschede, naar Henk, onze kameraad. Die heeft een nieuw gordijntje. En daar heeft hij langer moeten wachten trouwens, een behoorlijke leeftijd. Ik denk bijna een half jaar. Maar hij heeft hem. Dus hij gaat hem even erin zetten. We moeten naar Enschede. Stap maar in. Dit is Henk. Hij zat vroeger in Haaksbergen met zijn bedrijf. Heeft de boel verkocht. En is nu ZZP'er in Enschede. Hij was vroeger motorcoureur. Hij kent alles op technisch gebied over motoren en over auto's. Het is een mannetjesputter. Wat ga je nu doen, Henk? Ja, ik had jou extra spat erop gemaakt. Ja. Waardoor ik dus van die oude blendering een hoekje afgehaald had. En dus moeten we die nieuwe ook een stukje af. Anders past niet. Ja. Dus. Het duurde even, maar uiteindelijk is alles in orde. Belangrijk, hè? Antioxidanten. Antioxidanten. Oxidanten. Het is 13 maart en morgen gaan we voor het eerst dit jaar op campertrip. Richting de Hondeling. We gaan naar Wapenveld. Het is een takkenend rijden. Het is een heel eind. En we gaan blijven ook heel lang. 2 nachten. Maar het regent een beetje. Het wordt heel mooi weer. En nou ja, het is een uurtje rijden. En het wordt vast wel leuk. Zeker weten. Ja, zeker. Vanuit Haaksbergen rijden we over de A35 tot aan Almelo en daarna wordt het de N35 en dan komen we bij de IJssel. En dan moeten we overheen, over de IJsselbrug, oftewel de Katerveerbrug. In de Tweede Wereldoorlog is die een paar keer gebombardeerd, zowel in het begin als aan het einde. En dan komen we uit in Gelderland, oftewel de Veluwe. Bij Wapenveld slaan we links af, de Kloosterweg op. En waarom dat Kloosterweg heet, dat zie je aan dit soort gebouwen. Door de bossen. Prachtig. En hier komen we bij de IJssel en zitten we op de Marlendijk. En daarna de Hogestraat. En dan komen we bij de Scheershoeve. De Scheershoeve was oorspronkelijk van de familie van der Scheer. Er staat nog 1 andere camper. Wat een ruimte. De Scheerse Hoeve in Wapenveld. Mooi aan de rand. Aan die kant zie je inderdaad water. En een dijk. Het is hier hartstikke mooi eigenlijk. De aanvliegroute door Hattem. Vanaf Zwolle, Hattem, hier Wapenveld. Prachtig mooi. Je zit hier aan de rand van de Veluwe. We kunnen naar Hattem fietsen. Dat gaan we morgen doen, denk ik. Of we gaan naar Weijen fietsen. We gaan naar Olst fietsen. Allemaal hier dicht in de buurt. Mogelijkheden genoeg. Maar dan moeten we zo meteen nog maar eens even een kaart voor pakken. Maar het is een beetje frisjes. Maar wordt wel wat. Dit gebied langs de IJssel maakte deel uit van het project van Rijkswaterstaat Ruimte voor de rivieren. In plaats van de dijken alleen maar op te hogen en te versterken, maakten we de rivieren gewoon breder. Als het nodig was.
Denk aan de overstromingen in 1995 en de evacuaties daarna. Oorspronkelijk was deze camperplaats van de familie Van der Scheer en het is nu overgenomen door de buurvrouw Chantal van Noorel. Ze is net begonnen, maar het ziet er perfect uit. Alles wat je als camperaar nodig hebt, vind je hier. Tja, die regels, die mag je wat mij betreft meteen wel weglaten, want die kennen we wel. Een grote kapschuur waar we onze fietsen droog kunnen stallen. Perfect hoor. We gaan met de fiets even boodschappen doen in Wapenveld. En het eerste wat we zien, dat is een ooievaarsnest. De Albert Heijn is op loopafstand, maar wij doen het per fiets. Lijkt wel dierendag, hè? Ja. Ezels, varkens, onze vriend de hond loopt daar. Lekker hoor. Het project van de Rijkswaterstaat, dat heet Ruimte voor de rivieren. Maar tegelijkertijd heb je hier ook ruimte voor de camper. De IJssel ligt er nu kalm bij, maar je kunt je voorstellen als het een klein beetje te gek wordt. Dit is het gemaal Paul Bakhuis van vroeger. En daarnaast zit het gemaal Veluwe en meteen een informatiecentrum over hoe dat project er eigenlijk allemaal uitziet. En zo komen we weer terug bij de camperplaats. Tony had weer een 3-gangen diner gekookt, maar ja, dat moet ook nog afgewassen worden. Hey, Timothy. Dit was nog maar de eerste dag. Morgen en overmorgen wordt het nog leuker.